Ik heb die jaren heb ik baie goede verhouding met atlete en rugbyspelers opgebouwd. En het was mij zo fantastisch geweest dat Wynand Klaas niet aangekomen van Pretoria af. Warren Whiteley die deelskaptein en hopelijk van jaar nog die Springbokkaptein. En van die andere rugbyspelers wat hier was, het is baie blij gekomen om bekendstelling bij te worden. Kijk, ik kan best wel komen lang pad samen, weet je wel. Als behoort hij aan diezelfde politiek niet, maar heerlijk, het was al van elkaar. En voor mij als administrateur in sport, is dat zo'n goede ding als iemand een passie heeft voor iets. Kijk, in sport zoek je altijd iemand, hij is ook een passie, hij heeft een passie voor afvoer, of hij heeft een passie voor maar Wessel. Hij en zijn kamer heeft een passie voor hij. Wow, kijk, ik en Wessel lopen baie, baie lang pad samen, je weet, de jong student was op Takkies en van Noord-Oostvaal gespeeld het en hij was altijd een briljante persfotograaf of rugbyfotograaf en ik zal nooit vergeten dat ik zo light al tweede jaar tekst was toen hij foto geneem het van Vruchte Pree op Loftus en ik was daar die dag in die All Blacks. So, toen ik begon provinciaal spelen, toen ik een wissel begon vrienden raak, ik was nooit vergeten dat ik Noord-Oostvaal kaptein word later. Toen ik retina loslaten gehad, mijn oog moest opereren worden. Toen ik uit rugby uit en ik daar zo'n foto in die boek wat mijn oog toelee en toen ik Wessel van mij kom keier in die hospitaal, aan die oude haai vervoerde hospitaal in die Pretoria. Ek en Wessel het een paar jaar terug bij die Statenbond spelen ontmoet en ach, hy is net een fantastische persoon, iemand wat daar voor mij was, hier mijn loopbaan van die eerste dag wat ons ontmoet het. En hy is regtig een speciale mens en iemand wat deur sy werk, al ons Suid-Afrikaners, deur sy werk, deur sy fotografie en hierdie sport van rugby, het hy great oomblikke in ons geskiedenis gevang in sy fotografie. So, ja, dis net amazing wat hy gedoen het vir die sport van rugby en ook vir my. Hy het my regtig geblees met een van sy boeke en ek sien net hier vanavond om hom te ondersteun in sy werk en wat hy doen. En, hij is briljant in wat hij doet en nog meer als dit is hij een fantastische mens en iemand wat ik altijd ondersteun. Toen ik sprong op boord, sprong ik kaptein in Nieuw-Zeeland, 1981 was Wessel Santos in Nieuw-Zeeland. Ja, dat is eigenlijk werkelijk baie groot vrienden geworden. Ja, hij betogertour in Nieuw-Zeeland voor 3 maanden, weer Nieuw-Zeeland, weer in Amerika, dat hij samen getour het. En na die tour het hij van ongelooflijk een mooi vergrote foto's present gegeven, weet je. Hij is een fenomenale mens. Ook kan je spelen, toen word ik eens promokeerder. Dan ga ik weer zien met die spromok en hij is wel altijd daar langs die veld. Zien we altijd ergens en neem foto's. So, ja, hij is een wonderlijke mens. Ongelooflijke respect voor hem. Hij is een greater. Ik is een sportfotograaf. Want baie keer als een mens mij bel om trouwfoto's te nemen. Ik kan het niet doen, ik wil het niet doen. Ik wil iets zien bewegen wat voor mij voorbij hardloop en ik wil proberen zo goed als mogelijk daar die actie op film vast te leggen. Die is daar digitaal vast te leggen. Voor mij is hij nog een van mijn pellen, die beste pellen. En als het zo komt dat ik hem moet beschermen, dan bescherm ik hem ook met mijn leven. En dat is een soort ouwens wat je nodig hebt in sport. Die ouwens wat weet, kijk, ik moet werk en goede werk doen. Kijk, sy output, ze zullen zijn Engels. Dat is fantastisch voor een man wat zo oud is. Maar hij is lief voor het. Kijk, wat maak je met al je foto's wat je hebt? Zit zeker maar in een box. En hier kom je uit. En dat is zeker die derde of die vierde boek nog. Nee, dat is fantastisch. En ik denk, Zuid-Afrikaners kan een rare bevoorrecht op zo'n tussen hulle te hebben. Want alles op, zullen zijn op film vast.